Dag dames en heren, van harte welkom weer bij Allotria TV, het programma wat de gezelligheid terugbrengt en voor hebben we het. Het programma het Beter Tijden. En zet u eventjes te neer, want het doort 1,5 voor. Dus pak u een tasje koffie of een ander drankje en geniet ervan, want het is geneten. Beter Tijden, gemaakt door vader en zoon Lou en Philip Corsius. En het gaat over de Maastrichter vastelovend. En wel wie lui, bekende en minder Maastrichtenaren, wie die de vastelovend beleven. Het is gemaakt met Zoom, dat gelukkig, Skype, wat dan ook. Dus verwacht nu niet dat we de top van de top beelden hebben, maar de verhalen wat de lui vertellen, die zien enig. Zet u te neer, geniet van het programma Beter Tijden van Lou en Philip Corsius. Hij bij Allotria TV. De eenheid tussen de lui vind ik fijn. Het gevoel hebben, die Maastrichter eerst in de brei voelen. Het is dan altijd te zoet en inval bij je thuis. Die voorbereidingen, de pakjes maken en de kamer versieren. Dat ze eigenlijk kunnen zien wat ze normaal door het ganse jaar niet wist. Dan zien we de steggen en dan weten we, daar zien we weer in en dan gaan we aan de gang. Het samen zien eigenlijk de carnaval en ook de titel vooraf. De naartoe En we zien dus allemaal meisjes van verschillende regimenten. Je Jos en het zit in neer, die noem ik dan niet met mijn carnaval, die zit ik al het kaartje. Als je het doet gewoon, dan ben ik in dat pakje braven horen. Het is gewoon heel fijn als ze zelf zo bijna de leven geeft voor de carnaval en duip staan in de baas deed dat zelf ook deed. Als hobbyfotograaf is dat een van de schoonste dingen, denk ik, om te fotograferen. Dus het is samen een liedje te zingen en dan begint ze met elkaar te praten. Alsof ze elkaar al heel lang kennen. Dat zit gewoon in zich. En natuurlijk beidig, dat vraagt toch niet kwijt. Welkom bij deze aflevering van Beter Tijden. 2022. We zijn 2 keer 11 jaar onderweg in deze eeuw. Dat is een bijzonder jaar. Maar daarneven is het ook een bijzonder jaar omdat we nu al 2 jaar lang geplaagd worden door corona. In deze aflevering kijken we terug op Beter Tijden. En we hopen natuurlijk ook op Beter Tijden in de toekomst. Met een aantal Maastrichtenaren, sommigen heel bekend en anderen wat minder bekend, maar allemaal verfijnd vastelavondsvierders, kijken weer terug naar Beter Tijden om die herinneringen te delen. En daar weer plezier aan te hebben, want het is niet alleen plezierig om vooruit te kijken naar de vastelavond, maar ook om te genieten van wat we al achter de rug hebben. Dus eerste vraag. Wat maakt vastelavond voor u zo speciaal? Ja, de vastelavond is denk ik het vieste. Het is voor mij een virusboertje met een opgegroeid en wat ik van mijn peren meer op metgekregen. En het is voor mij het ultieme moment in het jaar, 3 dagen lang, om alle zorgen aan de kant te zetten en helemaal los te gaan en niet boete de schroom te gaan. Dat hoort er natuurlijk al wat bij. Vastelavond is voor mij hetzelfde min of meer, dat klinkt misschien gek, maar vrede op aarde, dat denk ik altijd aan. En waarom denk ik erom? Dat je van alles en nog wat aan de hand zien, maar als je met vastelavond, met carnaval luid tegenkomt, dan is het in mijn beleving, en ik ben nu bijna 77 jaar, maar alle jaren tot ik op stap geweest ben, altijd feest. Vriendschap, luid die ze tegenkomt, die ze helemaal niet kent, die ze om de nek vlucht, er is eigenlijk niks verkeerd op die dag. Voor mij is dat het familiegevoel wat ze met iedereen hebt. De verbroedering, de komt gewoon met de vastelavond luid tegen, die ze bij wijze van spreken nog nooit hebt gezien. Dus het is samen een liedje te zingen en dan begint ze met elkaar te praten. Alsof ze elkaar al heel lang kennen, of ze familie van hen is. En dat vind ik het allerschoonste van de vastelavond. Nou, sowieso zeg maar de saamhorigheid wat ze creëert met de lui. Opeens komt ze in een totale andere wereld terecht en die kent ze al de zorg letterlijk vergeten. Iedereen in principe maakt plezier en is vrolijk.
En dat maakt het voor mij gewoon heel erg leuk en gezellig. En ja, ik vind het gewoon, ik leef er echt het hele jaar naartoe. Ja, we doen erheen zien in de stad met de lui allemaal gezellig. Een klasje neren en een putje bier drinken. Zelfs met lui die ze niet kent, moesten ze met een conclave gaan. Dus dat is hetgene wat carnaval leuk maakt. Dat zit in echt, denk ik. Ik ben geboren en getogen in Maastricht. Op mijn 21e ben ik daar gaan studeren. Maar daar bleef het in die zitten. Ik heb dat van pa's aan de kant metgekregen, met name. Deze opa, dat was Joe Smeets, ik weet niet of dat het zet, een bekende Maastrichtenaar. Ik ben altijd optochten ingegaan, metgesleept geworden, altijd schminken, 3 dagen lang. Dus ja, dat zit gewoon in dich. En natuurlijk bij dich, dat ga ik toch niet meer kwijt. Ja, eigenlijk samen genieten van schöne muziek, van gezelligheid onder elkaar. Ja. Het gevoel hebben, demonstreert dat eerst in de brei voelen. Dat is ja voor mij eigenlijk de vastelavond ook van, ik wil dat beleven, metmaken. Ja, voelen. Van binnen voelen. Voelen. De eenheid tussen de lui vind ik fijn. De spreekt met een iedereen, de schijkt met een iedereen, lui die zich aan niet kent. En iedereen aanvaardt dat, pikt dat. En het allemaal op een heel leuke manier. Wat is carnaval? Ja, voor mij is dat het plezier ook al van te vuren. Met ze niet met, ik heb toch ook wel vuil, dat vind ik later in. Mich keren onherkenbaar verkleed. En me staan tussen de kinderen in wel een goeie. En ja, dat plezier wat ik al van tevoren had. Bekjes te maken dan, en dan onherkenbaar verkleed te gaan. Ja, dat huurt erbij. Ja. En dan de rest, ja. Lopen met familie en met vrienden en met kennissen. En de kun zich met de carnaval kun ze ook dichter dezelfde lui en alles tegen. Die wat ik kennen en weer het pruikje. Die was zich aan jaar niet. Goed, heel gezellig altijd. Maar ja, voor mij persoonlijk, vooral ja, de kleurenpracht. En als hobbyfotograaf is dat ja, een van de schoonste dingen, denk ik, om te fotograferen. En ook het enige moment eigenlijk in het jaar dat ze gewoon leuk is fotograferen zonder dat ze er problemen met hebben. Normaal, ja, kun je niet zomaar gewoon fotograferen, dan moest je altijd even de toestemming vragen. En met de vastelavond is dat gaat makkelijk en dan is je nog toegankelijk om gefotografeerd te worden. Ja, de Hupslolle, die 3 dagen. En de veur, het inholen van de prijs en het uitroepen. Ja, ik vind het allemaal leuk. Hè? De flauwe kwats wat ze allemaal maken. En lui tegenkomen onderweg. Dat hebben we wel met gemaakt. Dat ze op de Vrouwenplein komt, die wordt maar gaan alleen. En dan komt ze de groep lui tegen. En die zeggen, hey jong, begrijp je toch? Ik zeg, nou de dingen, nou de zoekkoelen van Lo. Maar ik ben de weg kwijt geraakt. En dat is de eerste dat met 4-5 maanden al horen. Dat al kut en dan horen ze een landkaart uit van Oostenrijk en dan gaan ze daar de weg op zoeken. Zo'n kwats allemaal, hè? Dat is toch prachtig. Ja. Die voorbereidingen, pakjes maken en de kader versieren, dat soort dingen, dat maakt het leuk. Dan krijg je al een fijn samenwerkingsgevoel met de lui om de heen, de vrienden dat samen met de dat hoort ook dan natuurlijk bij. Dus, dat is echt, en vooral ja, ook de brandweer binnen zijn voeten zit de opening van de vastelavond in de week. Dat ze daar leuk tegenkomt, die zich daar niet herkennen, ja, dat vind ik zo geweldig. En ik is ook een beetje leuk, wie ze misschien zeggen, voor de gek houden. Dus dat ze zich helemaal niet herkennen. Dat is voor mij eigenlijk een beetje wel de carnaval. En dat ze dan met lui in contact komen, die ze helemaal niet kent. Door het touwleven, het bouwen van de wagens, in ons doen, het schrijven van de liedjes weer, het opnemen ervan. En dan leef je toch eigenlijk naartoe tot het moment dat het is. En dan denken ze, het is zo snel gegaan. Maar dat is toch, ja, dat is de ganse jaar op werk. En dan wil ze toch een paar dagen woens even lekker los kind gewoon zeg maar, op een bepaalde manier wat ze zelf wil invullen met andere lui aan. En dus is dan eigenlijk tot van directeur tot, ja, tot gans onder aan de rang. Iedereen gelijk is op dat moment. Vastelavond, en dat is dus de tweede vraag. Vierste niet alleen over het algemeen. Met wij vierstig vastenavond. En boe.
Eigenlijk vrij simpel. Als ik die tegenkom, moet ik een pruisje met die kunnen maken. En dan moet ik zelf kunnen bepalen of de pruisje een half uur duurt, of een uur duurt, of anderhalf uur duurt. En dan moet niet in de ganse groep om je te trekken van kom gewoon weer. Dat is dus dat is wat we dus niet willen. Dus dat we in de setting van tweeën gewoon de streek doortrekken. En heel veel inderdaad tegenkomen, even een pruitje maken, even een glaasje bier drinken. En ja, dat is vastelavond voor ons. Dit jaar bestaat Segura 25 jaar. Dus ja, ik vier de laatste 24 jaar met Segura vastelavond. Uiteraard met mijn vrouw en ook met mijn dochter. En dan op fun. En dan trekken we dus 3 dagen lang trekken we goed met ons trommelgeweld, wie dat zo genoemd wordt. Het zien een aantal lui die slaagwerkervaring hadden, die hebben zich gevonden met vastelavond toen. Na vastelavond hebben ze gezegd van ja, kinderen gaan meer met gaan doen. En dat was verdiept in Braziliaans slaagwerk. Ja, dat begon een beetje populair te worden. En zo zijn we er mee weggegaan. Nou, in de eerste instantie waren er dus een paar vrienden. We waren met z'n 8, met nog 3 andere lui die daar zo'n beetje half bij hoorden. Die zijn later afgehaakt. Vanwege aanderijen, niks spannends of zo. Ja, met die 8 lui, de kinderen wel gehad, maar niet zoveel. We hadden wel genoeg instrumentarium om dat te kunnen doen, maar mocht zeggen, stel in ieder geval voor. Ik bedoel, dat is van ieder instrument één ding en ja, dat klinkt niet geweldig. Dus wat gaan ze doen? Dan gaan ze dus familie vragen, de vrouw, de man, de kind, de nichtje of de buren of ze gaat. En zo langzamerhand breidt zich dat dus uit. Van kind af heb ik dat ook gedaan met mijn ouders. Daarna met mijn eigen kinderen. En dan wordt er dan op een gegeven moment naar huis gebracht. En dan ging ik weer met een familie. En nu dan is dat eigenlijk nog steeds. En met de United Majors Band natuurlijk. Dat is toch wel het van ons. Ik heb dat toen, hoeveel dat we nu gedaan hebben, heeft een paar jaar stilgelegen. En toen heb ik, dat vond ik toch eigenlijk nog wel goed chic. Dat ik op een gegeven moment tegen Johnny zag, de chatterij van, ik vind dat zo leuk, ik wil dat toch weer gaan doen. Toen ben ik naar Lou gegaan en heb ik dat met Lou over gehad. Ja, ze heeft als het nog serieus gebeurd en dit en dat je Lou wist. En nou ja, dat hebben we toezien wat toch eens weer met begonnen. Hè? En dat is toch wel een succes geworden. Ja. Zaterdag voor de vastelavond, samen met de Majors en de Pipers. In de cortège, hoe we de prins dus naar het stadhuis brengen. Zondags met de beste vastelavondsvierders in het theater. Want dat vinden we altijd heel erg chic. Om daar een kleine receptie te houden. En dan samen een paar uur gezelligheid onderin te zien. En voor de rest met het volk van Maastricht. Dus met iedereen die er tegenkomen. Met van bekenden, maar ook met anderen. Dus morgens in het theater en dan ook meestal op straat en meestal rond de kakol. En met heel veel plezier, want het is heel chic, daar ging ook natuurlijk de band uit. En daar staat dus Stoniges Marketens op en dat vind ik erg chic. En dan komen de lui op eens af, je ziet dat weer. Of er wordt verteld, ja, de zonnechaussee geweest, die is zus weg. Dus daar kennen we bijna iedereen, maar moet zeggen, wel iedereen. De laatste jaren ben ik onderdeel geworden van 2 verschillende groepen. En dat is al een jaar of 11, 12 geleden ben ik lid geworden van de United Majors Band. En daar trek ik met rond op de zaterdag en de dinsdag. En nog korter geleden ben ik messenleender bij Paus Ivo Dictus ten 11e geworden. En dat doen we op zondag. Dus dan blijft nog de maandag over om verkleed te zien. En dat is dan de dag tot ik gewoon een pakje ieder jaar opnieuw probeer te bedenken. En dan hoe goed samen met mijn broer nog rondtrek. Of alleen. Ik vier vastelavond met mijn zaad en Monique. Ik doe dat al 48 jaar met Oet Keuns. En ja, dan trekken we door de straten van Maastricht. En ja, ik
vind het altijd een geweldig moment, zeg maar, bijvoorbeeld bij de Bombardier of bij de Osaka te beginnen en dan zo langzaam de stad in te schievelen. Ja, en ik vind dat gewoon fantastisch en ik denk dat het ook een goed voorrecht is, denk ik, om met Chef Dusto en mijn goede muzikale vriend muziek te maken, samen met al die anderen. Maar Chef is toch wel de muzikale maestro van Esse Harmonieke. En een fantastische mens met een fantastisch karakter. Zondagmorgen, een kwartier voor 10, stond weer bij de Prins te zingen. En dat doen we samen met een gedeelte van de Maastrichter Kak. Dat is eigenlijk de groep hoe we met de vastelavond rondmarcheren. Dat is een groep vrienden en familie die zich bij bijeen hebben gepakt en die dan kans om Maastricht trekken en ja, genieten. In Maastricht met mijn familie. Vrouw, kinderen, kleinkinderen en inmiddels achterkleinkinderen. Het is dan altijd de zoete inval bij ons thuis. Want we hebben een van de bedden, dat is heel hoog en dat onder de matras. Daar hebben we dan een soort kist gemaakt en daar liggen alle carnavalskleden in. Dus carnaval zondagmorgen komt iedereen tot ontdekking dat ze bij ons een gepeksgoed of kinderen komen worden. En dan zit hij in een puin op en puur gezellig. En wat ik ook heel schoon vind aan de vastelavond is dat ik toch best wel veel nieuwe vriendschappen heb opgebouwd met de lui door de jaren heen. Dus andere collega-fotografen en ja, ook gewoon lui die dezelfde passie als die delen. Dat is ook wel heel bijzonder. Dus ja, vastelavond en maak ook nieuwe vrienden, dat is ook wel bijzonder. Ik ben de afgelopen jaren altijd bijna samenband geweest, dus de trekt eigenlijk van plaats naar plaats. Ja, dat speelde zich vooral af, ja, gewoon eigenlijk tussen alle straten hoe we met karen mochten komen, want we hadden wel een kar bij ons. Tussen de Friedhof, het Amelsplein, de Merit, het Onze Lieve Vrouwenplein natuurlijk. Ik ben ook een aantal jaren met een Afrikaanse percussiegroep geweest, nog voordat ik bij de Samba-band kwam. En daar waren we eigenlijk meestal rond de Kooistraat te vinden. Brum, ik heb geen idee. Maar daar speelde zich dat altijd af, dat we met die groep bijeenkwamen. En dan soms trokken we vandaar nog terug naar het Onze Lieve Vrouwenplein. Maar ik ben wel echt een straatcarnaval vierder, moet ik zeggen. Ik kom alleen maar in de kroegen om naar de wc te gaan. En voor de rest, of het nu regent of niet, dat maakt me niks uit. Ik ben altijd op straat. En op maandagavond? Zieshoem natuurlijk. Ja, dat is wel echt een hoogtepunt. Ja, ja, uiteraard, dat hield er gewoon bij. Dat dan ik eigenlijk zelf pas sinds, volgens mij 2017... Toen ben ik daar de eerste keer echt vol bij aanwezig geweest. En ja, dat vond ik zo apart. Dat is voor mij echt ultieme carnaval, wat daar gebeurt. Als ik ook die foto's en filmpjes terugzie van die jaren, dan denk ik, ja, dit is precies hoe de vastelavond eigenlijk om draait. Iedereen staat te springen, te dansen, muziek, overal om zich heen, gezelligheid. Ja, stop. Ik kan het niet anders zeggen.
Wat is het meest bijzondere wat ze de afgelopen 11 jaar hebben metgemaakt met vastelavond? Wat maakt dat zo bijzonder? En kunt ze daar eens in metnemen? Nou, een van de eerste dingen wat bij mezelf opkomt, is het moment dat ik een jongens gefotografeerd in een rolstoel. En die werd omringd door avatars. En die vreugde wat leesbaar was van zijn gezicht, dat was zo bijzonder, hè, of voor de dag van zijn leven had. En ja, dat soort dingen vind ik wel heel erg bijzonder. Dus om te zien ja, hoeveel vreugde het kan brengen, hè, de vastelavond voor sommigen. Voor mij was het eigenlijk dat ik geprezen ben geweest van de week van de Brusselse Poort bij de mineurs. Ben ik in 1994 hertog geweest. En dat is een heel schoon belevenis, want het carnaval is een heel goed spul. En als de hertog is van de mineurs, dat degen al met en de giesten ook het blijdschap om de lui. Zo zelfs bij de dingen van de gehandicapten. En we komen daar binnen en dan kunnen mensen op me gaan die zeggen, God, je ziet voor mij vandaag mijn prins. En ik zeg, ja kind, daar ben ik. Er is geen moment van me afgegaan. En daarvoor deed het. Ik heb geen ene carnaval overgeslagen. Zelfs net wie je militaire dienst was. Toen heb ik aangegeven tegen de commandant dat hij mij op maandag ging, hadden we een weekendverlof, dat hij mij op maandag ging verloven. En ik bracht ook een schoenen ring met van de kwaadzoet heen. En nou ja, carnaval gevierd. Maar dat was toch goed gelopen. Dus op dinsdagmorgen kwamen ze me met de MP opholen. En ja, bij de commandant, ja, en dit en dat en zo en zo. En toen zag je, dan werd ze altijd begeleid door deze of gene. Toen zag je tegen die, ga eens even naar buiten. Toen zit er tegen me, ik ben een Brabander, dit is niet gebeurd. En ik was gewoon. Wat mij echt heel erg is bijgebleven, was volgens mij in 2007. Toen was ik zelf jarig met de vastelavond, want ik ben op 20 februari jarig. Dus heel af en toe valt dat toevallig samen. Volgend jaar hoop ik ook, want dan valt het ook met mijn verjaardag. En ik vind dat toch altijd op de een of andere manier wel heel bijzonder. Want ik was toen met een groep vrienden en die hadden bij de café, hoe we toen op de Friedhof waren, hadden ze lang zal ze leven en zo aangevraagd. En ik wist dat niet. Dus ja, veel stonden daar gewoon gezellig bij en al boeten. En opeens wordt er lang zal ze leven gedraaid om 12 uur. En ja, zo'n dingen, ja, dat maakt het heel bijzonder. En er waren toen vrienden die hadden allemaal gekke dingetjes voor me metgenomen, kleine cadeautjes en zo. En ja, dat zijn dingen die vergeet ze natuurlijk niet meer. Dus dat is voor mij persoonlijk wel heel bijzonder geweest toen. Ik ben ook heel erg actief bij de Zeuteninval. Dat klopt. Ja, ik ben daar ook heel toevallig bijgekomen. En ik ben een keer, heb ik op zo'n Alpen horen moeten blozen. Ik ben een keer EHBO-pop geweest. Ik ben een keer als marionet Michael Jackson opgetreden, waardoor Guido Jansen dan bewogen wordt. Nou ja, verschillende dingen. De NOS zou naar Maastricht komen en die zou een televisieopname gaan maken. En bij de vergadering van de Zaten Hermaniekes wordt dat bekendgemaakt, Mart van Leijf en de Roman Wilms die deden dat nog. Er was een hoop commotie, ja, wat van Hermanieke moet dat nu gaan doen en wie zou dat nu horen? En uiteindelijk, op het einde van de avond, naar Velge Ensel, wordt uiteindelijk besloten tot 2 maanden van ieder Hermanieke afgevaardigd worden. En dat wordt en dat moet dan blijven. En ik als 18 jaar, dus nog vrij bleu in het leven. En ik kom in de café in
En het eerste wat me gebeurde, dat was kwak. Een saxofoon op de grond. Nou ja, als een saxofoon valt, dan is er kapot. Dat kunnen ze eigenlijk van goed gewoon. Graap hem op. En ongelooflijk. Ik had het nog, er zat een dikke bloeds onderin, maar dat maakt niet uit. Dus rustig echt lees gebeuren, tweede lees gebeuren. En uiteindelijk zit de Wie Lambrechts dat jij het vuur aan de pilier stoom. En hij zegt, gooi die in 7 tegen 1, de 10 in. En bij ons in het harmonieke van bestond het pas een paar jaar. Ging dat zo van rom, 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 tot de rom, pom, pom. En die hoorde de 10 in en dat ging ganz anders. Dat ging prrrm, prrrm. Nou, ik stond met goede ogen te kijken wie dat allemaal ging. Maar het chique van die avond was, dat eigenlijk al die zaten harmoniekjes van toen dat die met Leddenmeuten, de elektroliedje, de straatengelen, uit de kunst, vroeger nu hebben we al gehad, al die oude zaten natuurlijk, die waren daar bij en zo hebben we elkaar leren kennen. Het is inderdaad een heel bijzonder jaar voor ons, tot dit jaar 11 jaar bestaan als Komt Ziek op Zak. We hebben de dames sowieso al in eerste instantie gefeteerd met een Charleroi Rus. Dus hij is de puzzel, de Maastrichter puzzel. Dus hij stond. Daar stond weer ook op, daar zijn we ook voor gevraagd. En het leek er dus een leuk idee om het stukje vanuit de puzzel inderdaad te vertalen naar een foto in. En dat is inderdaad, dat hebben we voor aan de dames gegeven. Dat is de eerste stap van het jubileum. En vervolgens zien we voornemens om een quiz te gaan organiseren. Een quiz online via Facebook Messenger. Waarin we zelf een aantal vragen gaan stellen over Komt Ziek op Zak. Dat is toch eigenlijk, ik schreef ook eens liedjes voor anderen. En als ik dan voor een vereniging een nummer moet schrijven, en ze draaien op de carnavalswagen met een optocht, dan denk je, wow, dat is toch leuk? Tot 10 liedjes wordt gedraaid dan, hè? Of ook, ja, de zoekkoel was ook heel leuk. Wie ze straks al zag, kunnen ze ineens uit, ja, dat heb ik weer uit en niks, besteed ze door. En ja, dus om zoveel luidvoerdig, hè. En dat is ja, gewoon uniek om dat met te maken. Dat maakt misschien onder één keer met. Sleep alleen maar een vedeltje. Klein vedeltje. Hoe op State United Meters ben en de lui altijd moeite hebben om het te lezen. En daarna heb ik niet weten wat het betekent. Maar ja, daar kan ik niks aan doen. Maar ik doe dat wel met veel plezier. Dus wat dat betreft is dat wel leuk. Als je de chatterij geweest bent, dan is dat een lichtgewicht. Dat stelt dat niks voor. Maar ja, toen denk ik dat over anderen zich daar met bezig. Dat weet ik niet. Maar het heb altijd gaat in de hand. En hetzelfde als iemand loopt met een trommel of met geen anders. Dat is ook voor ons woorden als dat ze normaal vrijkens lopen. Als je het moest metschouwen, is het altijd voerder en moeilijker. Daar moest je op letten. Ik heb het eens een keer metgemaakt, stonden voorbij de kakao. En die stond aan de ene kant. En het vedel stond aan de overkant, neven de trom, hoe de tap was. En ik ging dat natuurlijk wel in de gaten. En de ene keer zag ik het vedel bewegen en weggooien. Ik zeg tegen Michel, hou me weer vast. En die is naar de overkant gegaan naar de jongens toe van, ga je het vedel even trekken? Nou ja, was maar flauwekul, dat weet ik niet. Maar ja, intussen wist het toch wie dat steeds opletten. Dus ik kom terug bij Michel met de vedel. Zeg Michel tegen me, ik heb dich nog niet zo hard zien lopen. Mijn allerchiekste herinnering is dat ik getrouwd ben op carnavalsdinsdag in Café de Zwaan in 2012. Ja, mijn vrouw Nicole leren kennen, jaar geleden bij Segura. Toen hadden we nog niks, dat is later pas gegroeid. Nou ja, carnavalsvierdag op een top. Dan komt dat zo ter sprake. Het zou leuk zijn om met vastlovend gaan te doen. En mijn vrouw werkte toen bij de gemeente. En een collega van haar, een bijzondere ambtenaar, die kreeg het te huren. En heeft iets toen gezegd, ja, dat wil ik wel voor u doen. Nou ja, in 2012 bij de Prinsoetroep was ik van plan om mijn vrouw ten huwelijk te vragen. We hadden toen een muziekinstallatie geregeld. Die zou dan dus bij Café de Zwaan moeten komen te staan. Maar dat wordt al heel snel opgemerkt
door, wat is dat ook weer, ik ben het even kwijt, de lui die de boel in Maastricht in de gaten houden. Maar die zagen van, dat mag helaas niet. En dat was eigenlijk niet moment geweest om dat te doen. Dus ja, wat moesten we nu gaan doen? Dag daarna is op de maandagavond altijd de Zaterdag-Niekes-vergadering. Ik denk dan, moet ik dat met de kans pakken. Want Veer hadden namelijk ja daarvoor nummer 11 getrokken. En dan moesten dus, ja, daarop moesten dan dus daar spelen. Nou, Veer hebben dus optrijdsdag gedaan. En op het laatste moment van de optreden heb ik dus mijn vrouw uit de zaal naar voren gehaald. Die speelde toen nog niet met. En die heb ik toen ter huwelijk gevraagd. En nou ja, goed, dan wist ze dus precies wie niet dat is. De prins uit roepen. En toen hadden we ook het idee van, ja, en nu moeten we gewoon plannen om te gaan trouwen. En toen viel mijn vrouw in van, ja, maar die collega van mij heeft toen gezegd, die wil dat best voor u doen. Dus we zijn heel snel naar de gemeente gegaan. Is het mogelijk om? En ja, en we hebben dus alles weten te regelen om inderdaad op carnavalsdinsdag in Café de Zwaan op de Meijers te trouwen. In alles erop en eraan, gans carnaval. En ja, daar zijn we dus getrouwd. Maar goed, we zijn dus getrouwd op carnavalsdinsdag in 2012. En volgend jaar zien we op carnavalsdinsdag exact 11 jaar getrouwd. Nou ja, wie zullen wel zitten hebben? 's Morgens de prins van Maastricht wakker zingen. En dat is zo leuk, dan komt dan de hele buurt bijeen. En veel zingen dan, Frans Steunen zingt dan. En dan soms nog iemand. Het prinselijk Veendel wordt dan opgehangen. Ja, officieel. Dus dat is heel officieel met het volkslied. Kakelpiepers komen in volle maat. Dan krijg je vrouwen. Ja, en de prins dan, die moet dan een inspectie doen. En of de Geneva-klok, wat in de tunnetjes zit. En de Clea en wat ze op de kop moet allemaal kloppen. En dat is een hele ceremonie. Weet het, in Walder ben ik dan met begonnen. Ik had Jackson 5 gezien, of een jong gezien, wat Jackson 5 nog deed, met 4 poppen even zich. Die had alles met degen, wat heel deeg, door middel van het stekken. En dat vond ik zo leuk, dat ik dacht van, ik ga dat doordoen, maar dan met 2. En vooral tot ik eng te vrees heb, durfde ik nu in de café in, stond ik altijd goed, maar gaat de stoom. Wist niet echt leuk gekleed. Ja, dan steer ze met de stoel, maar hup ze gaat, hup ze naar echt. Dan krijgt ze daar commentaar op. Hè. Nou, en dat heb ik toen ineens zitten violen. En toen had ik zwart met gouden pekjes gekookt, dus een paar cent. En dat dan van maakt dat toch. En ik heb toen uitgeprobeerd in Wolda. Maar dat duurde maar 2-3 straat. En gewoon alles weer. En ja, dan probeerde ze dat te verbeteren. En toen had Lou, die was bij de United Nature Band de baas was, hè, de commandant, die had dat gezien en die zei, goh Bert, die maakt er shotten van en ik eerst met de spet in de zee. Dus dat hebben we toen ook gedaan, op tijd van een paar weken. Ja, weer naar een aantal straten, gewoon ik weer alles weer. Maar in de loop van de jaren is dat steeds schöner geworden en steeds vaster, hè, tot ik het langer moest uithouden, voordat het allemaal losging. Nou, en dat was eigenlijk... dat was voor wat ik na jaren wordt uitgekozen. En dan komt de tempeliers komen naar een stoel. We hadden toen de café met de zaal. En die zagen van... met Frans Buitendijk. Ja, maar dat waren die 2, ja, Buitendijk en Mar Willems. En die deden alsof ze de zaal kwamen horen, dat ze het eten wouden bespreken met mij. Ja, toen had ik daar van te vroegen of ik vastelavond hier. Dat is wel heel erg chic, hè. Als ik voor mijn eigen praat, een chique herinnering van de vastelavond is het jaar 2008. Maria gewonnen. Ja. En mijn winst was altijd om eens een keer bovenop de wagen te staan. Bovenop de wagen. Als ze mooslief naar onder. Als ze mooslief naar onder kwam. Op dinsdagavond. En ja, daar om 12 uur te kunnen staan. Ja. Dat was geweldig, ja. De Richard die zag ook iedere keer van, vrolijk, wat is hij u verkeerd. Maar dat was ook zo. Dat hadden veel als ik zelf al, wat is u voorkwam. Bij overal boven stond en boven met gingen en wat voor mooi doen. Dat verdacht ik, Van die beleving natuurlijk, hè. Ja. Want iedereen kost het dan ook van het liedje, hè, van Maastricht. Ja. Dat is eigenlijk het Maastrichtse doorbraak, hè, geworden eigenlijk. Ja. Dus van toen af aan moeten we met een muts over als ik koop door Maastricht trekken. We gaan niet leven een schön lopen, zoiets zien we nog lang niet. Doen we niet. Het ontvangen van het kanon, ik laat het even zien.
Dat was erg goed op. Dat heb ik in 1981 heb ik dat gekregen. Als beste vastelavondsvierder. Dat ik altijd in de groep had. De sokkerkleuntjes, dat waren een groep van 55 lui. Die voor dus ieder jaar in een nieuw pakje zaten. En dat wordt gesminkt. Bij ons toen de tijd in de Passenhavenstraat. Het waren een onderin dat we wel ze niet weten. En als we in het kartij slepen, dan waren we heel erg goed. Tot we dat weer samen allemaal hadden gepresteerd. Op zo'n leuke manier de vastelavond een ontzettende impact, een invulling te geven. Maar er stond er 4000 lui, echt 4000 lui op de friethof. En toen moesten we een liedje gaan zingen. En dan hadden we een beetje zo'n conflict van wat gaan we zingen. En toen zag ik van nu zo gewoon naar zingen samen. En ik kreeg meteen van drie maanden hier, nee, dat gaan we niet doen en dat kunnen ze niet maken. Maar in het liedje zitten samen zit het friethof, de merit en ze bouwen plein. De tekst zit daarin proberen. En dan zeg ik even dat we gaan zingen, ja, dan krijg je de lui goed mee. En wat gebeurde? We gingen zingen, ja, en de ganse friethof, die zongen dat, ja, zongen niet met, maar die gingen gaan van links naar rechts. Ja, en dat was zo'n chic moment, dat ze echt, na de hand gingen we dan van het podium af, en toen kwamen we hem zijn brood tegen, en zei, ik heb eigenlijk goed lui zien janken, dat hier dat liedje zo van friethof, merit en ze bouwen plein. Ja, dat was zo'n chic moment, dat vergeet ik nooit meer. Ja. Ik hou van die en die van mij, zo wunderbar, schalalala. Ik loop door de nacht, de straten zien verlaten. Ik zing die stom en binnen alle staten. Pleinen en steegjes, overal leesjes. Ver met de street, op zoek naar het feestjes. De nacht gaat ten einde, het wordt alweer dag. Ik fluister in die oor dat ik die geren maak. Ik heb dich zo geren voor altijd bij mij. De lachst ook zo leuk, dus zeg ik tegen die. Kom zie, kom zie, kom zie, kom zang. Warten een dag, shalalalala. Die vuur is bij mij en ik bij die. Zo wunderbar, shalalalala. Kom zie, kom zie, kom zie, kom zang. Warten een dag, shalalalala. Ik hou van die en die van mij. Zo wunderbar, shalalalala. Kom zie,
Kom zie, kom zie, kom zie, kom zag. Wat een dag, sha-la-la-la-la. Ich hau van dich en dich van mich. So wunderbar, sha-la-la-la-la. Na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na. Na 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 na, sha-la-la-la-la. Vraag 4. Vorig jaar hebben de Tempeliers een wedstrijd uitgeschreven voor Seerdien Brak. Dus nu zijn we weer benieuwd. Wie zou 10 Brak uit met vastelavond? Wat heb je gedaan om ook de vastelavond in huis te holen of aan de buitenkant te laten zien tot het vastelavond is? Ik ga me met die dag echt geen moeite doen om het opgeruimd te houden of zo. Dus nee, overal lekker delen pakjes, schmink, dat soort dingen. Ja. Confetti natuurlijk, wat ik allemaal s'avonds nog uit de pak tevoorschijn komen en zo. Maar goed, dat is dan weer een zorg veel later. Helemaal versierd. Vullen nu al heeft mijn vrouw versierd. Een tafeltje met een glazen plaat. En onder die glazen plaat zitten zo'n vekjes. En er liggen maskers en confetti en serpentines. En ik weet niet wat, allemaal kleine dingen. Hij is al versierd. Heb ik ook nog 2 grote carnavalscanvassen. Die heb ik niet zelf laten uitprinten, maar die heb ik gekregen toen ik was genomineerd voor de vastelavondsfoto van het jaar. Ben ik 2 keer voor genomineerd, in 2018 en 2019. En die heb ik dus op goed dook heb ik die ontvangen. En ja, die heb ik dus ook altijd in huis. Dus ik heb eigenlijk dan altijd wel een beetje sigaret van vastelavond in huis voor het ganse jaar. Dat is dus inderdaad ook de man met de sigaar. En die andere is de clown. De dansende clown. Hoe ik aan kan zien tot het vastelavond is, dat is vooral als ik 's morgens goed uitgerust vanaf mijn slaapkamer naar onder ga en dan zie ik op het portaal en de trap af en in de huiskamer allerlei kledingstukken en hutjes en accessoires liggen in de omgekeerde volgorde als wie ik ze heb uitgedaan. Zo kom ik ze dan wat tegen. En dan ligt er ook een hele hoop confetti. Ja, want als je bijvoorbeeld op de zaterdag met de Prins meeloopt, ja, dan komt ze onder dat confetti-kanon door. En daardoor dik ze nog door. Voor tot dat helemaal van de gaaf is. Al heb ze de gedoucht, komt toch nog ergens confetti tevoorschijn. Ja, als we dan terugkomen, dan ligt alles onderin. Dan is het kleed ja, schön. De schmink. Versierd natuurlijk. Ja. En dan liggen de kleuren met de heringen op de aanrek. En dan zien we blij is van de bedschool, want dan zien we doet en doet nu. Mijn vlag ziet er niet vreselijk goed. Ondanks dat ik dat niet ga, is het toch vreselijk goed. Ja, ik heb wel die vlaggen allemaal. En is al voor de route, hè. Dan heb ik dan beerflesjes en ballonnen en zo gaat allemaal. Dat is echt wel versierd. En natuurlijk carnavalmuziek. Overal ligt wel geld, op de stoel hing het, op de bank ligt het. En dan blijft er ook liggen. Tot vastelavond dum is. En dan wordt alles op waar er was in gedaan. En dan is het weer de kans in voor een jaar. Hè? Even te zien is, daar zo. Is dat een afbeelding van zichzelf? Ja, dat is een afbeelding van mezelf. Die heb ik goed gekregen. Dat is van een fotograaf geweest. Ik ben zijn naam heel even kwijt. Ja, en ik vond het zo'n chique foto, heb ik goed gezag en die heb ik toen een keer gekregen. Zo hebben hij in de kast hebben veel gehad, tierlantijnen staan. Hij staat gaat rood, geel en groen. En een foto van mijn familie. Even kort bij laten zien. Mijn zuster is samen met de Surinaamse dames, misschien zei ik dat gaat. Die is toen carnavalsvierde van het jaar geworden. Dat is mijn zuster. Ja. En een foto van de schilderij, sorry, van mijn pa zal op. Die heet Jacques Freke gemaakt, in de kunstenaar. Ja, dat soort dingen, dat hangen we dan heel zo op. Hangen gaat hoedje, gewoon de slingertjes door de kamer. Maar wat ik wel eigenlijk heel speciaal vind, ook in die eind 80er jaren, dat was op, je hebt dat ook alweer,
Allerheiligen, 2 november, zijn we bijeengekomen met het harmoniek en moesten een poster gemaakt worden voor een LP van Beppie Kraft. En het harmoniek had zich gans bekleed. En voor het stadhuis wordt een foto afgetrokken. Maar Jean Kraft en Marie, dat waren goeie vrienden van mijn ouders. Dus Jean zat er die morgen ook met Fluk, de hond, op die hoes, op die foto. En mijn ouders op die foto. En uiteindelijk, ja, Jean is gestorven, mijn pa is gestorven. Uiteindelijk heb ik die fotokist uitgeknipt van die hoes af. In zwart-wit. En die stond bij mij nu al 10 jaren voor de venster als het vastelavond is. En dan komt ik ze bij mijn ouders op visite. En dan vertellen ze van alles. En een van die woorden wat Schenk was, denk ze, hij oud kloeten, flauwekeur. En dus Harry, die heeft dan zo'n woordelijkje van een strip boven zich van gezellig, hè. En Schenk zegt dan zo'n woordelijkje dan boven zijn kupje. Oudkloeten en Harry. Dus ja, dat is voor mij eigenlijk het symbool van mijn vastelavondskamer, zeg maar. En dan neem het geel en groen, wat dan natuurlijk ook de kamer pareert. Maar dat spreekt eigenlijk vanzelf. En natuurlijk de 3 vlaggen, wat ik altijd wel heb uithangen. Dit vind ik wel chic, ja. Vandaag heb ik geen tijd om te botsen, om te vloeken door de street. Want nu is het weer zo wie om te springen voor een ketel en muziek. Vandaag. Susie, dus wel goed. De volgende vraag. Die heeft betrekking op de pekske. Dat is wel zo ongeveer het meest importante onderdeel van de ganse vastelavond. Wat dijst die aan? En dijst die elk jaar hetzelfde aan? En voor wat dijst die dat aan? Kunt je dus de pekske laten zien? Normaal gesproken, wie ik alleen ging, en nu dus nog de maandag, dan doe ik altijd gaat wat enigszins met de actualiteit te maken had, maar dan meestal wel een buitenlander, want ik maakte ieder jaar dan ook in die taal een soort snelcursus voor die buitenlander om met vastelavond Maastrichts te komen leren. En daar stond eigenlijk altijd, dus links stond dan de buitenlandse taal en rechts stonden de Maastrichtse zinnen en dat waren de belangrijkste zinnen om met carnaval in elk geval te leren. En ja, dat beukske, dat was de running gag voor iedere vastelavond, want leuk komen dan dik sloeren, wat heb ze in een beukske staan. Ik heb nog wel zo'n beukske heel liggen, als ze dat wel zien. Leuk. Dat jaar had ik me als Franse legionair van het Vreemdelingenlegioen verkleed. En dan had ik het open en dan heb ze de zinnen van, die had ik dan geplastificeerd, want anders loopt het van de draangans door, de letters. En de laatste zin, ja, de eerste zin wordt dan meestal het liedje vertaald. Maar hij staat boven, tiens, voilà du boudin pour Clara. Maar dat is toevallig ook nog het lieflied van de legionairs. En dat wordt dan vertaald met, wij brengen nog een weurs naar Clara. Dus dat was heel toepasselijk. Maar de laatste zin had altijd het meeste succes. Hij staat, chauffeur, je vais vomir, chauffeur, ik moet spelen. En dat vond de lui altijd de leukste. Ik ben een keer op de weegschaal gaan staan, zonder pak, met niks aan, een onderbroek. En daarna met pak. En toen ook toen zelf gewogen dus. En dan bleek dus dat ik met pak en met instrument, helm en alles 30 kilo erbij heb. Voornamelijk omdat ik heb dan een leren broek. Als je dat heeft, dan dacht je nu nee dan. Alhoewel, kun je me even aan. Ja, dat weegt al gaat. Ik heb hier de stevige stiefel heb ik aan. Ja, dan heb ik dat pak, dus met een jas. Dat is een goede normale jas. En daar zit dan Sky op, daar zit dan van die beschermplaten op, die ze bij motocrossen gebruiken. Daar hangen batterijen in. Dan hebben ze met een helm, ja, dat weegt ook niet niks. Dus ja, dat is nu wel ja. Ja, goed. Zo is wij niet vuil. Ik heb nu mijn leren broek aangetrokken. Wat ik altijd aandaan, dat is dit. Dat is soep, voor en achter heb ik erop geschreven.
En wat heb ik nu nog? Dat het pak best breed is. Dat zal me aan als gaat te vuil over mijn shorts zakken. En het is ook om het gewicht groot te verdelen. Dus dan krijg je dus dit idee. Daar. Dus dat is de onderste laag. Nou ja, dat is van het schoenrubber. In de beginjaren van Segura, dat kun je zelf ook wel rappelleren. Het wordt, vind ik persoonlijk, met vastelavond steeds warmer. Vroeger hadden we een meter sneeuw en dan wordt het -10. En nu is het plus 5 en dan heb je gaat regenen. Dus ik krijg het steeds warmer in mijn pak. En dan is dit mijn jas. Dan gaat dat eruit halen. En dat is een beetje gedoe. Als ik 's morgens voor ikzelf vertrek. En dan kan mijn vrouw even helpen, met name voor op mijn rug, soms blijft het hangen als ze gaan, dan is het heel lastig aan te doen. Maar meestal lukt het wel zelf. Nou, dan krijg je dus dit. En dan hebben ze staan op rintjes en knopen om dat allemaal fatsoenlijk droog te krijgen. Want even loeren. Daar zit dat. Voilà. Ja, dat kind ook. Ja, dan hebben ze dus de jas. Een beetje weg aan het zoals de jas heet. En dan heb ik nog een aanhanging. Dat is eigenlijk even een dikke jean. Zo'n dikke jean aan te hangen. Dat hang ik dan erin. En op de achterkant daar ging dan dus een tasje. En in dat tasje daar zitten dus de batterijen in. Om een helm die ik heb, daar zitten lampjes in, ledjes. Om die aan te zetten, zal ik maar zeggen. Ik heb hier trouwens een medaille hangen. Dan krijgt iedereen bij Segura die voor de 11e keer is metgegaan met vastelavond. Bedankt zit erop. En ik heb hier een medaille gekregen van de prins toen ik getrouwd ben. En misschien is dat ook wel ja, apart om te benoemen. Ik heb hier een drietal buttons. En op die buttons stonden portretjes van lui. Die zien dus helaas ontvallen. Dus dat zijn leden van Segura geweest. Die of op het moment dat ze storven of lid waren of geen lid niet waren. Maar die lui zien mij erg dierbaar. Dus die namen nu dan met vastelavond met. Ja goed, dit is dus mijn pak dat ik nu toon. Dan zal ik even mijn helm erbij pakken. Ja, dan moet ik erop zetten. Dan heb ik dan wel een soort, wie zou ik zeggen, hulpstuk van nodig. Ik heb daar een stuk zoomrubber van nodig. Want de helm is van origine gemaakt van een bronfietshelm. Een soort ouderwetse bronfietshelm. En dat is de binnenkant. De zoom daarvan die is eruit gehaald geworden. Omdat er namelijk het smaller is gemaakt geworden. En omdat de zoom eruit gehaald is geworden. Ja, dan kun je het dus even fatsoenlijk opzetten. Dus ik moet dat dus gaan induien. Wil er dus fatsoenlijk op mijn kop blijven staan. Even kijken of het goed heb gedaan. Yes. Ja. Nou, en dan ga op. Even kijken. Nou. En dan is het zo weer. Ja, ik heb pas een vastelavond met Segura metgemaakt. Dus dat is nog niet zo heel lang natuurlijk. En ik vind altijd zo'n pak dat moesten creëren, dat moet groeien. Dat verandert ze ieder jaar weer een beetje. Dan komt iedere keer weer gaat bij. Er wordt misschien af en toe eens gedecoreerd door de een of de ander. Dus er komen spankjes of wat dan ook bij. Mijn oma die is heel erg goed met naaien. Dus die heeft eigenlijk al van kind af aan altijd mijn pakjes gemaakt. En omdat ik altijd rond de carnaval krijg ik dus eigenlijk altijd een carnavalspakje cadeau met mijn verjaardag. En dan hoefde ik tegen oma maar gewoon een weekje het jaar te zeggen van oma, ik heb een goed idee, ik wil dit of dat worden. En dan ging oma aan de gang met naaien. En dan had ik met carnaval een eigen pakje. Een van de pakjes wat oma een keer voor me heeft gemaakt, wat me heel goed is bijgebleven, waar ik
Jasmin van Aladdin. Ja, dat had ze zo super schoon gemaakt. Dat ik dacht van, ja, dit kan ze gewoon in de winkel niet kopen. Ja, althans niet voor een normale prijs, denk ik. En oma, die maakte dat dan gewoon even, die dicht had. Ja. En daar ben ik dan zo groet op. En dan draagt ze dat ook met trots. Met de vastelavond natuurlijk, ja. Het rood-wit is, dat voert toch wel de boventoon bij Jus. Want we hebben zo gezegd van, we willen toch uitstralen tot we van Maastricht komen. En we hebben ook wel eens tot u met de groep zeggen van, luister de derde dag of zo, dan deed iedereen al wat er hier al wil. Ja. Maar we hoeven maar doet de vastelavondskist te griepen. Nou ja, pekschuur natuurlijk bij vastelavond. Het is een vermomming en dan voelt ze zich toch anders met een hutje en een pruisje op. En tot ze het hele jaar door streekclubs en wat ze allemaal deed. Goed, kunt ze bij nog terug? We hebben eigenlijk ieder jaar nieuwe pakjes gemaakt, vroeger. De laatste jaren doen we dat eigenlijk niet meer. Dat gezegd hebben van, we hebben nu hetgene wat we schoon vinden. We hebben zoveel pakjes. Ieder 5 jaar hebben we gedaan. Dat is al zoveel pakjes hebben we. Ieder jaar kunnen we dat gedaan. Ja, daarom, dat bedoel ik. 5 jaar lang hebben we gedaan. Dat is al doen. Ja. Dat is ook de kleur hoe we met een zoepkoel hebben gestangen, met dat pakje. En dat blijft toch altijd bij zo gaan. Dus dat doe ik niet aan. Ik heb een hoop medailles die normaal opzitten en een hoop kettingen om. Maar dit is wat ik het meeste aan heb. Dat koperblauwe kleur is in principe. En we zien dus allemaal meisjes van verschillende regimenten. En die hebben zich bijeengevoegd. Die vertrek zijn gekomen daarvan, terug in Schotland. En toen trekken we dus laten we presenteren weer eens aan de lui. Dat is eigenlijk het verhaal. Voor allemaal verschillende. Ja. Dat we in de tropen hebben gediend. En dat we eigenlijk allemaal in een tropenteken hebben. En dat we weer gegroeid hebben. In optochten is het zich deed bij herdenkingen metlopen. Een Schotse pakje, de Schotse rok en alles onderaan, alles wat met de Schotten te maken heeft, maar wel met een knipoog eigenlijk. Niet echt het chique van de Schotten, maar gewoon met een knipoog naar de Schotten. En dus de ganse band kleedt zich, iedereen kleedt zich anders op zijn manier. En bij jij is het gewoon een ratje toe als het naar school is. Dat is het belangrijkste. Marketenserpekje, dat vind ik dan, dat is zo'n eer om dat te dragen. Ik draag dat met zoveel liefde en plezier. En ook in de groep, ik voel me altijd heerlijk als ik daar met loop. En dan heb ik ook nog altijd een goed klittertje, dat is heel apart, met allemaal verlangen en dingen. En dan heb ik dan een bootjasje op en een hutje op. Of het gaat leuks in mijn haar. En dan, dat is altijd een dag dat ik dus niks officieels heb, dan kan ik dat al doen. Dan ben ik de chique madame, want ik wil altijd een beetje het leuk overkomen. Eigenlijk hetzelfde. Ik vind het hartstikke leuk wie ik me ooit vind. Ze herkennen me gar niet. Zelfs, er stond een collega bij is en die zag tegen me van, je Jos en dat zit hij neer, die noem ik dan niet met mijn carnaval, die zei ik al het kaartje. En we stonden ze te vertellen en ik dan stiekem met een briltje aan. En dan zette me in een laag. En hij zegt, niet met haar in het pakje gelopen, dan loop ik als cowboy. En dan ben ik een beetje brutaal en dan heb ik mijn jabaard en alles, maar dat is bombaar. En dat huren we bij de carnaval. Dit is rood-wit met de staren, zoals je misschien wel of niet kan zien. Hij zit er namelijk staren op. En af en toe een rood-witte pruik. En dit is eigenlijk de toet van Oete Keuns, het belangrijkste instrument van Oete Keuns, wat erbij hoort. Hij blijft in harmonie met BN. Ja, hij voelde me helemaal mijn eigen in. Hij voelde me Maastricht in. En al die andere pakjes, dat is bij gestaan. Maar dit ben ik helemaal zelf. En ik heb maar een strevige dag. Als ik doe het gewoon, dan wil ik hem dat pakje begraven horen. Maar ik weet niet wat mijn zoon ervan vindt. Dus dat laat ik ook geren van hemzelf over.
tijd en schminken, dat besteed ik niet. Dan wordt het een beetje groen gemaakt. En mijn image van mezelf dan is eigenlijk altijd mijn bril, dat is mijn masker. Dus ik heb ook wel best gehad brillen, links en rechts. En bij ieder pakje huurt ook een bril. En ja, dit huurt onder andere bij dit pakje. Tadaa! Ik heb nu dit pakje aan, dat is van de Mad Hatter van Alice in Wonderland. Dat was het thema wat we eigenlijk de laatste vastelavond even nog mochten vieren, wat dat hadden we dus bedacht. Ik heb dat helaas maar één keer aan kunnen hebben, voor we normaal doen we zo'n 3 jaar met een thema, zal ik maar zeggen. Dus eigenlijk vind ik dit pakje nu speciaal tot ik hoop dat ik het heel snel weer met de ganse groep aan kan doen. Dus dan is dit wel bijzonder. Wel werk aan gehad, we hadden er een kaart bij met een ganse theetafel waar we alles op hadden staan. Ik vond zelf een hele schöne groep dit jaar. Dus ja, dit pakje is daarom voor mij bijzonder. We hebben jarenlang met vastelavond ieder jaar een ander pakje gehad. Maar op een gegeven moment hadden we onder 2 bedden hadden we kisten met kleien. Dus dat hebben we uitgedaan. En dan met vorig jaar, dat jasje, dat had ik nog. Ik heb bij goed niet bovenaan, maar dat heb ik zo uit op een maand of zo. We hebben vorig jaar die muts gekocht. En dat jasje, dan ben ik van die dingen erop genaaid. En dan kan ze het dik onderaan krijgen. En ja, vorig jaar dan niet overal te hebben. Uiteraard kon ze het niet dragen. Maar ja, wie zit je nou uit? Misschien steekt je wel. Dus het gaat gemakkelijker geworden door de jaren. En ik wil dat nog een paar jaar dragen. Kijk een beetje. Ja, dus ik ben begonnen met een groen Tirolerhoedje. En ik ben toen op vakantie geweest in Schotland. En toen kwam ik dus Schotse beret tegen. Met inclusief rood haar. Ik dacht van ja, als het nu kijk dus. Dan had ik dat lekker warm, hè? De oren. Dus aangezien die hoedjes, die sneuvelen best wel gauw als het regent. Dus ik dacht van ja, op zich matcht het best wel goed met geblokte Tiroler kleding. Dus morgen een mix tussen een Tiroler en een Schot. Dus een soort van Tiroler Schot. Ik heb nog één ding wat ik nog even wil doen. Eigenlijk een soort van verrassingselement. Let op, hè. Ik heb al mijn vastelavond van heb ik metgenomen. Dus te zien dat volgens mij... ik ben even vergeten hoeveel het er was, maar volgens mij zien dat er van 600 stuks. Dus ja, Lourdes is ook ergens erbij, maar ik weet even niet hoe... Ik zal mezelf wel even verbergen, hè? Dan kun je het totale plaatje zien. Ja, eigenlijk is er nog één stuk wat boven en onder wegvalt. Ik heb dat een jaar geleden heb ik dat in geknutseld. Dus ik ben al een beetje vergeten hoe ik eerder heb neergezet. Maar ja. Dit pak, dat dan nog altijd één keer per carnaval in een dag gaan. Hele speciaal betekenis. Wie ik 50 wordt, ik ben altijd geen prins van Goed Maastricht willen worden. En de anekdote is dat ik heb mijn broer een keer hartstikke gek gemaakt. Ze hebben me een keer opgegeven voor prins van Goed Maastricht met een aantal man. En mijn broer, die was dan Edeschier en we zongen toen nog bij de Wiekerhofzangers. Dat was Edeschier vragen en hup zal jij het gehuurd? En toen zag ik Edeschier, nee, ik zeg, ofwel. Maar wat ik dus ook deed, ik bleef bewust weg bij repetities van de hofzangers. En dan zat ik de auto voor de deur weg. En dan kwam hij langs rijden. En hij is niet thuis. En dan ging ik, waar ik wel gewoon thuis, had ik banden met boven neergezet. Maar dan ging ik niet naar de repetities. Dus die dag echt, tot het zo kon gebeuren. Op de dag van het uitroepen zelf, zo van normaal altijd met elkaar bellen. Maar hoe spreken we af, gewoon samen naar de meer en. En ik had mijn kinderen erbij betrokken. En ik had tegen mijn kinderen gezegd, als Bert dadelijk belt, dan moet je zeggen, pap is er niet. En als ze dan vroeg, hoe is pap? Dan moet je zeggen, dat weet ik weer niet.
Maar veel moeten niet blijven, want veel worden dadelijk opgehaald. En wat gebeurt? Toevallig dat jaar komt er een prins met hetzelfde formaat van mij, met de kop op, de ogen. En hier dag, dat is hem. Dat is hem. En veel stonden we aan de afstand lekker met te kijken. En toen me maar wie de kop afging, ik had met een telefoon gereed, belde ik hem. En toen zag ik tegen hem, hoe bist je? Ik ben toch al de hele dag het zoeken. En als je je afvraagt wat voor pekske je gaan hebt, op vastelavond zondag en nog op maandagavond, dan gaan we diks met Ivo Dik de Stroboet in de optocht, of de cortège, zoals de tempeliers zeggen. En dan ga ik of als bisschop, of als Suisse, als koerezel. En dat is het pekske wat ik me voor dit jaar had voorgenomen voor aan te doen.
Ieder jaar hebben de Tempeliers in de prins, behalve dan 2021. Maar wat is voor u de meest interessante prins? En dat mag voor mij zien als de afgelopen 2 keer 11 jaar. Wie was voor u de meest interessante prins en voor wat is dat zo? Geen voorkeur eigenlijk, want iedere prins zet het op zijn eigen manier, op zijn eigen charmante manier. Die deed het op zijn eigen instelling en in zijn eigen enthousiasme, vind ik. En dat is heel lastig. Maar de meest interessante prins, of voor mij de meest, hoe ik het zeggen, de prins die mij het meeste aan het hart ligt, dat is de prins die toen Nicole en ik getrouwd zien, bij ons op de broeder voorbij kwam. Bijzondere prins vind ik toch uiteindelijk Barry Bergmans en voor wat. Zeker de noeglustigheid, die heel een bepaald protocol waar ze gewoon moet houden. En Barry was de eerste noeglustigheid die we zijn zaten helemaal niet gekomen en we luisteren onder andere altijd de klaverzitting op. En die kwam naar stop en die pakte een trompet. En die speelde op die trompet. En ja, dat hadden we van de hooglustigheden nog niets metgemaakt. Maar ik kan me nog wel herinneren dat voor een keer als United Majors op de dinsdag van de Hermaniekes op het podium stonden. En toen wordt er een Schots muziekje ingestart, hoe ik dan een zogenaamd Schotse dans op ging doen. En toen ging de prins van dat jaar, Han van de Akker volgens mij, die ging meedoen. Totaal geïmproviseerd en dat vond ik wel een heel leuk moment. Voor mij is dat Roman Willems. Beroem, Roman Willems werkte bij Vroom Dreesman. Ik was toen heel jong, leerling verkoper of zo dergelijks bij Vroom Dreesman. En ik stond nog met hem te vertellen op een zaterdag, iedere zaterdag in ieder geval, we waren aan het vertellen. En ja, in een dag, 2 dagen daarna wordt hij uitgeroepen, nieuws in de gaten gehad, wordt hij uitgeroepen tot prins carnaval. En toen vanmorgen iets niet gezien hem tot de hoofd dan niet te werk. Je had zijn verplichting met de tempel is, wie had het huis en noem maar op. En ja, dat vond ik toch wel leuk. Dat is ook een Wijnhoven. En wieso? Ja, omdat er een collega bij mij is geweest bij Aertig in Maastricht. Dus ik kost helemaal persoonlijk. En ja, dat is ook gewoon een geweldige gast. Dus een slag met geslachten. Dus het is ook de enige prins wat ik echt persoonlijk heb gekend. Dus zodoende is het voor mij dus een makkelijk antwoord. Volgens mij was dat toen Oscar. Ja, en vanaf toen eigenlijk, dus voor mij is hem in deze zin belangrijk, omdat dat voor mij de eerste is die ik me echt goed kan herinneren dat ik daarbij was en ja, met het hele prinsschap. Maar ja, natuurlijk is Bastiaan Klomp mijn eigen baas. En hij was een paar jaar later stadsprins. En toen wist ik natuurlijk nog niet dat hij mijn baas zou gebeuren. Maar ja, dat is wel echt superleuk natuurlijk. Want ja, het is gewoon heel fijn als ze zelf zo bijna de leven geeft voor de carnaval. En de staan en de baas die dat zelf ook deed. Dus ja, en hij is natuurlijk heel actief op verschillende plaatsen in Maastricht, zeg maar. We zien ze dus dik voor de vastelavond bij verenigingen voorbij zien. En dan zien ze welke prins meer voor de carnaval heet. Als tot een statige prins. Maar uiteindelijk, als ze naar de vastelavond is en dan heeft ze zijn taak van die 4 weken erop zitten, dan komt ze toch tot de conclusie dat het best wel aardige lui ziet allemaal. Het hospitaal op de longafdeling en daar hebben we al jaar en dag kiezen we daar ons eigen prinsenpaar. Dat is een traditie, ja, die gaat al heel lang terug. Dus daar is de ordenen tijd mee bezig. Met prinsessen en prinsen, nieuw prinsenkoppel uitzoeken, dat gewoon ja, verrassen met een bezoek. En daar de carnavalsvrijdag, wat we eigenlijk al echt carnavalsvrijdag noemen. Daar gewoon voor helemaal, dan wordt dat prinsenkoppel onthuld. En gewoon voor met alle collega's, de sliemwurmpjes noemen we eens, gewoon voor op pad. En dat is eigenlijk voor mij al het begin van de vastelavond. De koelikupjes van de jeugdprins. Maar ze zijn bezig om weer van een grote carnavalsvereniging ervan te maken. Tot 34 jaar geleden zijn ze gestopt met. En die prins is nooit afgetrooien. Dus hij is 34 jaar prins. En nu proberen ze weer een grote vereniging op te bouwen.
En laten ze die prins 34 jaar laten ze alsnog optreden. De ene die Dat varieert, sprong hè. en die toog en die was zo Ja. gekke schep. En een andere die vertelde zo op een leuke manier. En een andere die Wow, maar dook echt serieus, ja. met de uitjes zo leuk. En die was weer met de kinderen zo leuk. En nummer, ja, 6e weer door de straten met de harmonieken trekken. Leuk. En voor ons is er altijd heel leuk. Ja, En akkoord. super. Veel weer op hand gedragen, en dat wil je het zeggen nu, hè? Zo'n goeie bevelen niet gehad. Zingen voor ieder jaar, uit volle boos. En iedereen heeft zijn andere dingen en zijn andere karakter en zijn andere humor. Maar ik vind, iedere prins is prins Wierdig. De Templiers hebben ieder jaar de verkiezing van de vastelavondsvierder van het jaar. Maar er zijn nog een heleboel vastelavondsvierders die deze status moeten bereiken en die toch heel erg de moeite waard zijn. Wat is voor u de vergeten vastelavondsvierder die hij moet worden genoemd? En voor wat? Mijzelf. Dat ik dus ieder jaar, dus al, dat is echt al heel lang, zo'n nieuw boekje heb gemaakt. Dus dat was dan hetgene wat ieder jaar hetzelfde was, ook al was ik ieder jaar als het anders verkleed. Maar ja, ik denk dat ik over de kop gezien ben. Wat ik wel altijd opmerkelijk vind, hè, lui, ik word nu geïnterviewd. Lui kennen mij, of veel lui kennen mij als ze mij zien. Veel lui kennen mij ook met vastelavond als ze mij zien. Maar heel veel lui die mij kennen van vastelavond, die weten niet wie ik echt ben. Dus dan kom ik ook lui tegen die ook ieder jaar hetzelfde verkleed zien. En dan maken van pruitje en gezellig en leuk allemaal. Maar ik weet begon niet wie het is. Dus dat is misschien wederzijds. En best wel een aantal van die lui zou je best wel willen nomineren. Maar ik weet dan niet wie dat is. En we hadden het al eens een jaar geleden nu vooral, of 2 jaar geleden. Zo van, goh, die en die zou toch ook wel eens chic zien als die wordt. Ja. En dat kwam er voor eigenlijk uit op Hans Reuser met zijn zoon. Of met kleinzoon. Ja. Met z'n Hans. Die kans in het wit wordt opgegeven. Oh, geweldig. Die vind ik ook, ja, inderdaad. Ja. Die verdient het ook wel vastelavondsvierder van het jaar te worden. Hebben via zo gehad, hè? En we hadden nog wel een stil, die derde bubbelier. Met Leen. Wie hadden ze hier eigenlijk? Die met die goede coach. Lena en Ber, met die goede Maar dat doen ze niet meer. Ja, die zouden nou komend jaar zouden die het niet meer doen. Ik vind dat ook als Geer steeds door de stad loopt, met de bisschop. En dat vind ik, en mensen die ik vind dat is ook carnavalesques. Mijn vrouw, die zit ook al jaren, Frans, dit jaar lukt het me allemaal niet zo goed. En ik neem me een stukje met, of ik neem me een kruksje met. En dat gebeurt dan ook, dat de hele familie met dat kruksje van mijn vrouw. En dan, ja, even een half uur bezig zien. En als we dan s'avonds zo los gaan zitten, laten we nog even oliebollen, of laten we nog even een stukje vis, of een half uurtje. Dat is wel op de mij of op de vries. En dan krijg ik die ook binnen met naar huis. Dat is ook best wel een les gevraagd. Ik heb ook even wat te doen geweest, allemaal vast wel eens vierder geweest in het verleden, want ik wist ze niet allemaal. Dus in eerste instantie dacht ik van ja, die groep wat ik zelf wel altijd het meest leuk vind, dat is geen de clochards, maar die zijn al ooit vastelavondsvierders geweest, heb ik gezien, in 1984 geloof ik. Moest ik denken aan de 2 Momussen. Die kom ik elk jaar weer opnieuw tegen en dan geven ze me gewoon altijd een medaille. Dat heb ik inmiddels al, ik kan ze niet wat zien. Maar daar heb ik inmiddels al een ganse collectie van. Dus, maar dat is altijd leuk om hem elk jaar weer opnieuw tegen te komen en ook traditioneel een foto van ze te maken. Mochten ze nog niet geselecteerd zien, dan zou ik hun ook wel eens een keer willen selecteren. Ich bijvoorbeeld die 2 kabouters vind ik zo geweldig, die altijd bij Montablazo. Die vind ik zo uniek, die in dat kistje dan staan en dan juist, of ze geen been hebben, maar op een consultje staan.
Ja, ik vind die zo apart. Ik vind dat zijn bepaalde types die dragen ik het uit. Overigens, de pottenmannetjes vind ik ook een hele bijzondere groep. Ik ben nog heel lang van plan om daar een reportage over te maken. Die wat ik zo tussendoor lees in hun Facebook en zo gaat. We hebben die ook van die leuke gebruiken die zo gegroeid zijn door de jaren heen in hun vereniging. Dus ja, en wat ik vind, die spelen ook ontiegelijk goed muziek. Ontiegelijk goed. Ja, en daar nog een goede club. Hoe ik ook met een aantal lui een persoonlijke band met heb. Dat is Te Jenken. Die zijn altijd in het geel en het zwart verkleed. Altijd heel erg schoon. En in het bijzonder zou ik daar nou nog wel Connie Weijenberg en Ans en Jan Pappers willen selecteren. Die zijn ook altijd heel erg fanatiek met de vastelavond. En maar goed, wie de selecteren, die lopen al wel vanaf dag tot de vastelavond gedaan is uit naar de volgende vastelavond. Dan wordt iemand uitgeroepen als vastelavondvierder van Maastricht. Voor wat? Ik zeg altijd, iedereen die zich goed amuseert, charité brengt, geen zeekboeit, zich goed erdoor gooit, dat zijn allemaal vastelavondvierders van het jaar. Dat is mijn mening, hè? Ja. Ik zou zeggen, iedere Maastrichtenaar. Iedere Maastrichtenaar viert dat op zijn eigen manier. En iedere Maastrichtenaar viert dat met zijn eigen hart. En dat is ja, die zitten maanden te werken aan de pakje. En dat is die doen zich een uitgeel gewoon scherp om. En ik denk, voor de echte Maastrichtenaar die van vastelavond telt, is dat hetzelfde. Het maakt niet uit wat ze de brand is, wie ze zich verkleedt. Het heeft alles te maken met een eigen gevoel, met een eigen vastelavondvieren. En iedere Maastrichtenaar vindt van zichzelf dat hij de vastelavondvierder van het jaar is. Bij een van de eerste vragen hebben we voor u de vraag voorgelegd wat het meest bijzondere is wat je hebt metgemaakt met de vastelavond. In deze vraag gaan we er eigenlijk min of meer door en vragen voor u om te bepalen, niet alleen voor uzelf, maar in het algemeen, wat het schoonste moment is geweest van de afgelopen jaren met vastelavond. Kunt je er een moment aanwijzen en wat is de reden tot je daarvoor gekozen hebt? Dat weet ik eigenlijk niet. Alle momenten zien schoon. Natuurlijk is ook altijd wel een hoogtepunt het oplaten van het molswief. En aan de andere kant ook weer het afrollen van het molswief. Dat vind ik toch ook altijd wel heel intens. Ik vind dat sfeer met Majors en de Pipers. Dan geven we acte de présence in de entreduur. Dat is zo uniek. Dan stond al die lui op de balustrade daar rond. Dat klinkt fantastisch natuurlijk daar onderin. En dan geef ik altijd de prijzen of de tambometer. Dan gewoon ze niet naar voren. En dan krijg je dus een draaingsgoed tunnetje. Heel officieel. Wie dat vroeger deed eigenlijk met de prinsen. Dat was zo leuk. En ja, dat is echt een moment. Ja, dat is zo onvergetelijk. Dat is fantastisch.
kan niet één schoonste moment aanwijzen, omdat ik gewoon bij iedere vastelavond, ieder jaar weer, heel veel schoonmomenten metmaak. En vooral die acts wat zo super origineel zijn, tot ze eigenlijk als het zus al in de laag zit. Ja, dat vind ik allemaal chique momenten. En ik spaar ieder jaar weer van die nieuwe momenten erbij. Ja, daar vind je toch de liedjesconcours wat eigenlijk gaande zien. Van de zus toch nummers, zussen door het jaar heen, worden die ingezonder of de huur een liedje. En denk ze, dat gaat er dit jaar. En inderdaad, dan zussen toch tot dat liedje groeit, aantal maanden. En tot er ineens bovenaan de top staat. En denk ze, dat is dan toch, dat vind ik chic zeggen. Goed, het liedje is eigenlijk begonnen in 2018. We hebben 2 nummers opgenomen, 2 covers. En op een gegeven moment komt een derde nummer, dat wordt geschreven door ons. Geschreven voor ons, dachten we, ja, het zou wel zo zien. We hebben dat ingestuurd naar het MVK Maastricht, naar het LVK. Daar is het niet doorgekomen. Maar tot onze grootste verbazing wordt het opgepikt door LN. En we stingen ineens binnen, ja, 4 maanden of bestonden, stingen van de zoekkoel. En dan is het België is eigenlijk zo, het was zo'n happening daar. Maar dat was zo'n chique ervaring. En daar hebben we heel veel optredens en overgehouden eigenlijk. Nu nog eigenlijk, na 4 jaar zeg maar.
En dan de laatste vraag. Dan kijken we vooruit naar beter tijden in de toekomst. Wat huurt er voor u in ieder geval bij als we straks weer gewoon vastelavond kunnen vieren? Hoe kijk je naar uit? Dat begint vooral met het uitroepen van de prins, dus zeg maar 4 weken van tevoren. En als ik dan de liedjes huur, als ik zo'n liedje huur, dan zit ik ook direct in de stemming. Na de vrienden kunnen gewoon op de zondagmorgen en tot aan om 11 tot 12 het momskanon losgaat en dan gewoon weer eten en dan gewoon vanuit Wiekto om die grote optocht te lopen. En eigenlijk is gewoon een standaard programma te draaien. Daar verheug ik me gewoon ieder jaar op en nu ook op. Alleen, ja, dat is dit jaar toch even een beetje spannend wie dat gaat uitzien. Ik ben natuurlijk pas 1 jaar nu met Segura op pad kunnen gaan. Dus ik heb daar echt wel heel erg veel zin in om dat nog een keer te beleven. Want ik heb dat wel eens heel erg chic ervaren. Ik hoop toch weer tot we gaan trekken met het harmoniek. Alles een beetje normaal is, dat is niet waar eigenlijk. Dat we allemaal weer gans kunnen geven, zeg maar. En niet dat we nog moeten denken van, wat moet ik gaan doen of wat moet ik toch gaan doen? Dat telt toch een hoop lui, telt dat tegen uiteraard. Dus ik hoop gewoon dat alles weer normaal is, dat wie het is, wie het waar, zeg maar. Ik hoop dat het doorgaat, daar verheug ik me niet op. En voor de verdere rest laat het maar over de geen komen. Ik zie het wel, dus lijk op stap, kan ik met nu zullen aan en dan met een bus of met een taxi naar huis en wij zien we het wel. Ja, gewoon alles denk ik. Alles wat al weer eens zo maken, daar zijn we al heel erg blij mee. We weer eens de stad in kunnen trekken. En weer samenkomen, zo wie we dat gewend zien. Ik hoop gewoon dat dat heel snel weer kan. Dus dat is wel boek me heel erg op kind verheugen, dat het weer wordt zo wie het was. Eigenlijk na zo'n coronatijd. Ja, voor mij is dat dan, wat ik al straks zag, de toch cadeautjes weggeven aan kinderen. Dat geeft me heel goed gevoel. Maar ook eens eigen optredens, dat we kunnen gewoon doen in kleine settings, in bejaardentehuizen, in grote optredens. Dat is voor mij ook carnaval, want het brengt gewoon vreugde aan andere lui op hun gezicht. Waar ik me op kan verheugen is om straks weer toe te komen met een vol keertje met nieuwe vastelavondsfoto's. Elke keer is er weer geneten als je toekomt om dan weer zoveel kleurenpracht opnieuw te kunnen beleven. En Als we kunnen knoevelen en punnen en een hand geven en een heerlijk. Dan zien we nu aan het eind van deze aflevering. We hebben met bekende en minder bekende Maastrichtenaren, maar verstokte vastelavondsvierders, hebben we gepraat over wat ze hebben metgemaakt met de vastelavond en vooral hoe ze zich over kunnen verheugen voor de toekomst als we weer gewoon carnaval kunnen vieren. Dus voor dit moment een hele goede vastelavond gewenst en we hopen vooral op beter tijden. Dat was het dan weer voor deze keer. Ik hoop dat we je 1,5 uur hebben geamuseerd met Beter Tijden, het programma van Lou en Philip Corsius. Wat Allotria TV betreft, heel geëerd tot een volgende keer en denk erom, Allotria TV brengt de gezelligheid terug. Dag!